begint met rechts. Shuffle opzij. 1 en 2, rok achter. 3, 4, shuffle opzij. 5 en 6, rok achter. Krijg je stap, kwart draai linksom, stap. Kwart, 2 keer stomp naast met rechts. Krijg je hak voor, klap en hak, klap. Op de entel sluit je, krijg je en stap voor, kwart, stomp, stomp, hak en hak en stap. Kip, een rok, terug, kwart draai rechtsom, kruis achter, opzij en een skuf. Je begint weer opnieuw. Optelling 1 en 2, 3, 4, 5 en 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7, 8 en 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7, 8 en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.